U ziet zich achter mij al een grote schare mensen zich verzamelen. Dat is allemaal te doen vandaag bij het Pools Kruis hier in Axel. Het is een belangrijk moment, want de herdenking voor een Tweede Wereldoorlogbevrijding moet natuurlijk in stand gehouden worden. Er zijn van die dingen die moet je gewoon doorgeven aan de rest van de jeugd, laat ik het maar zo zeggen. Ja. Zo oud ben ik me ook weer niet, maar toch. Ja. Het moet doorgegeven worden, want anders gaat het verwateren en dan denkt iedereen van ja, wat was dat ook alweer? Nou, laat het maar opdoeken, want we weten niet meer waar het over gaat. Dus we weten nu wel waar het over gaat en zometeen komt er een hele hoop schooljeugd en die gaan het dus ook weer zien en leren. Ja, het is ook belangrijk dat die erbij betrokken worden. Ja, precies. En die komen dadelijk in oude lege voertuigen komen, worden ze hierheen gebracht. Dat vinden ze weer prachtig, hè? Waarom bent u hier vandaag? Nou, dat is toch een bijzondere herinnering aan wat de Polen voor ons gedaan hebben. Ook de Canadezen, maar in dit geval natuurlijk hier in Axel Terneuzen. Wat de Poolse divisies voor ons gedaan hebben. En er zijn er heel veel gesneuveld voor de bevrijding van Axel, Zuid-Vlaanderen. En bijzonder natuurlijk ook voor mij als Terneuzen uit Terneuzen. Ja, en is het ook wel belangrijk voor u dat er heel veel kinderen hierbij zijn? Ja, heel belangrijk. Dat was woensdag ook bij het Matsjek Monument. En die scholen erin betrekken is toch heel belangrijk voor het voortleven van de herinnering. Dat vrijheid in dit geval niet zomaar iets is wat je cadeau krijgt bij een ijskoopboer, maar dat je er echt voor moet knokken. Ja, en dit soort ceremonies ook belangrijk om het gewoon in ere en in stand te houden eigenlijk, hè? Ja, ook voor de Polen die dan komen, dat ze toch zien dat hun voorvaderen niet vergeten zijn.